altijd een 80. Altijd een 80. Iedere keer van u. En toch het hè? Nou, als ik aan het tennissen ben. Oké. Nou, als het vakantie is, dan is alles, ja, dan gaat alles goed. Vakantie is. Als ik in Langwaard ben bij de scootjeszieler voor de Praat met Friesbaan. Oh ja, ik zie het. Het is maar niet helemaal nu wel. Nou, als ik hier in Langwaard ben en leuke, maar mooie zinnen en lekker aan het zielen ben. En gewoon openlijk kijken naar het zielen. Als ik in Langwaard ben bij het scootjeszieler.